Genomineerd als Rabobank Onderneming van het Jaar. Probo. Allereerst wil ik vertellen dat wij met het hele Probo-team 120 collega's vereerd zijn met de nominatie voor deze prijs. Maar met deze nominatie ben we er nog net en ook wel meer. Deze prijs en natuurlijk uw stem gaat tussen twee bedrijven met een hele rijke historie en één jonge hond. Wij, Probo. Wij zijn vol energie, enthousiast en we gaan voor groei en een hele mooie toekomst. Daarom kwart en mondig stem op u op Probo. Genomineerd als Rabobank Onderneming van het Jaar. Koninklijke Damstra Installatietechniek. Mijn naam is Tijke Damstra, directeur-eigenaar van Koninklijke Damstra Installatietechniek. Vind je merkt dat we een geweldig mooi bedrijf hebben. Stem op ons. Inmiddels de vierde generatie ben ik, samen met mijn broers, die het bedrijf runnen. En de vijfde generatie staat klaar om verder te gaan voor de toekomst. Een duurzame toekomst om het samen te zeggen. Meestal, we moeten op onze adem passen, dus we moeten wat doen om duurzaamheid. En daar zetten we ons bedrijf voor in. Genomineerd als Rabobank Onderneming van het Jaar. Veenstra Transport. Meestal als je kiezen voor Veenstra Transport, dan kies je van bedrijven met internationale uitstraling. Want wees nou eerlijk, wat is er mooier? Je bent op vakantie bij het zomer en je komt op de vreemdste uithoeking van Europa, kom je in een autootje van Veenstra Transport in aan boord. Dan heb je de keuze er gauw maken. Meestal kan ik zo zeggen, kies voor Veenstra Transport.